het is begonnen met een Lieds Bennewijntje, wat ik met mijn beppe kocht heb toen ik uit van huis wie in Ljouwert. En van mijn beppe mochten wij eigenlijk altijd even naar de stad, naar V&D, om een cadeautje te zieken. En toen had ik daar een Lieds poppenwijntje gekocht. En ik weet net dat er een popje bij zit, maar dat poppenwijntje is eigenlijk het begin geweest van een poppenhuis. En toen ik op een bepaalde leeftijd 8, 9, 10 hier kwam, toen ben ik met een bananendoos begonnen. En gewoon een bananendoos, koester af van boppen instje, een stukje vlierbedekking erin. En dan maak ik een kamer in en meubeltjes van papier. Want ja, jild hier ik natuurlijk net. En daar ben ik begonnen en dan creëerde ik op zolderkamer eigenlijk een beetje mijn eigen wereldje. Nou ja, op een gegeven moment is het klaar, hè? En wat wil je dan? Nou, toen ben ik een beetje begonnen met projecten. Toen dacht ik van, nou, wat is nou leuk om te doen? En toen dacht ik vind het ook wel leuk om winkeltjes te maken. En ik ben ondertussen op een poppenhuisgroep geweest. Heel erg leuk, maar ja, dat bestaat nu dus niet meer. En daar heb ik een hele protte techniekjes geleerd. Want ik ben begonnen met alleen een figuurzaagje, een handfiguurzaagje. En ja, op een gegeven moment dan kun je er net zoveel mee, maar een handborken, dan splijten me het hout altijd. En dus, door het poppenhuisgroepje had ik een hele protte techniekjes geleerd. En toen ik een 30 jaar geleden met het poppenhuis begon, toen wie internet er nog net. Dus ik moest mijn ideeën alle keer een beetje zelf bedenken, een beetje het boekjes hellen. Nou ja, en toen internet kwam, toen ging de wereld natuurlijk van me open. En toen ben ik een beetje begonnen met deze projecten. Wij zijn hier in de Oase-kerk in Drachten. Dat is de kerkenwerk Normale Kerk. En uw koster die hier het idee, het is kerkproeverij het thema, open oase. En dan mochten mensen hier iets in de vitrine stalen, waar mensen hun talenten zien laten kennen. Nou, ik ben net zo'n type die heel graag op de voorgrond staat, maar ik vond het toch wel heel leuk om hier mijn spul uit te stalen en gewoon eens te zien van, nou, wat vinden mensen daar nou van? En ja, nu merk ik dat het mezelf ook wel goed doet, want er zijn dus een hele protte mensen die zoveel herkennen van die winkeltjes en hieronder van de wijntjes. En daar hing het een doopjurkje en een lietse naaihoekje en ik heb inmiddels de Bijbel erin, want tussen dominee Hans de Jong, die miste dus de Bijbel. En ik dacht van, ja, dat ken natuurlijk ik net. Dus ik zei, Sinus dominee van, de eerste volgende keer, als je van de vitrine stiert, dan leidt er dus ook een Bijbel in.